Welkom terug iedereen, dit keer een filmpje over Lightroom. In het eerste filmpje over Lightroom zal ik een introductie geven tot Lightroom, zal ik uitleggen wat Lightroom juist is. En dan zul je zien dat een van de eigenschappen van Lightroom is het feit dat Lightroom vrij compleet is. Dat betekent dat er heel wat functionaliteit in Lightroom te vinden is. En daarom zal ik de drie voornaamste stappen zijn van wat je in grote lijnen kunt doen met Lightroom. En die zal ik dan in een apart filmpje nog bespreken. Maar dus eerst, wat is Lightroom? Lightroom is een softwarepakket voor de computer. Voor het beheren en het bewerken, maar ook het verdelen van het publishen van foto's. Eigenlijk ook video. Je kan ook video ermee in bewerking. Zelf heb ik het nog niet gebruikt voor video. Ik gebruik het eigenlijk uitsluitend voor foto's. Nu, er zijn heel veel pakketten beschikbaar. En er zijn denk ik de drie voornaamste redenen dat Lightroom uitblinkt in het beheren, bewerken en verdelen van foto's. Die zal ik in dit filmpje oplijsten. In de eerste plaats, dus de eerste reden dat ik Lightroom verkies boven andere, is dat Lightroom compleet is. Ik heb al een aantal keer gezegd dat je in Lightroom verschillende dingen kunt doen. Dus je kunt in Lightroom je foto's importeren. Je kan in Lightroom je catalogus van je foto's, je kan die beheren. Je kan daar namen, keywords en dergelijke meer. Je kan die indelen op datum, op gebeurtenis en dergelijke. Dus je kan foto's beheren, een klein beetje wat je vergelijkbaar met de foto's app in OS X. Wat vroeger iPhoto was, dus vooral gericht op het beheren van foto's. Maar daarnaast is Lightroom ook heel sterk in het ontwikkelen van foto's. Dus dan ga je, ontwikkelen betekent in digitale zin dat je van een raw foto naar een afgewerkte foto gaat. Je ziet, als je een raw foto importeert in je computer, dan krijg je een vrij weinig contrast, wel weinig scherpte ook. Dan krijg je in feite een foto met heel veel informatie, maar die foto is niet optimaal. Die foto is vooral gericht op heel veel informatie bevatten. En met programma's zoals Lightroom kun je van dat RAW-bestand een afgewerkte foto maken, waarbij dat dan het contrast, de belichting, de scherpte, alle factoren die van belang zijn, zelf uitsnijden als nodig is. Al die factoren worden goed gezet, worden in een bepaalde sfeer geplaatst en worden dan geëxporteerd naar vaak JPEG-bestanden of een ander bestandsformaat wat eenvoudig, wat kleiner is, wat gecomprimeerd is, wat daardoor kleiner is. Dus gemakkelijker te verdelen is op het netwerk ook, op internet. En bovendien ook JPEG, een formaat wat, of PNG, PNG is minder geschikt voor foto's wel. Een formaat wat, een TIFF kun je wel nog gebruiken, dat is dan minder gecomprimeerd. Maar ik wou eigenlijk zeggen, een formaat wat dus op alle computers er zo goed als hetzelfde uitkomt te zien. Los van natuurlijk calibratie van monitors. Dus uw beeldscherm zal nog altijd een interpretatie van uw, voor een interpretatie van die foto's worden. Nu, dat zijn al twee stappen. Dus enerzijds beheren, de catalogus, het ontwikkelen. Maar dan zelf, wat ik nu al net zei, het exporteren. Het delen van uw foto's naar sociale media, het plaatsen van foto's op een website en dergelijke. Maar dat zijn dingen die ook verwerkt zijn in Lightroom. Dus die dingen kun je ook in Lightroom perfect doen. Je kan ook een Lightroom fotoalbum samenstellen, afdrukken, klaarmaken en dergelijke meer. Dus Lightroom is heel compleet. Dat is een van de eerste redenen, een van de eerste voornaamste redenen om Lightroom te verkiezen boven andere programma's. Een andere reden om Lightroom te verkiezen is het feit dat Lightroom naast heel compleet ook heel gebruiksvriendelijk is. Dus het is wel zo dat je in Lightroom foto's kunt gaan ontwikkelen. En als we van ontwikkelen van foto's spreken over histogrammen, over filters en dergelijke meer, dat kan heel complex zijn. Als je Photoshop bijvoorbeeld opent, dan denk ik als leek is het heel moeilijk om in Photoshop iets gedaan te krijgen, juist omdat Photoshop heel complex is en heel veel functionaliteit biedt. Lightroom kan je bezien, of Lightroom is natuurlijk veel uitgebreider, niet in de ontwikkeling, maar wel in het beheren van foto's. Dus het feit dat je ook kunt delen naar websites en sociale media. En het feit dat je ook je catalogie kunt beheren. Maar Lightroom is ook veel gebruiksvriendelijker. In die zin dat bijvoorbeeld heel veel functionaliteit zit verborgen achter
automatische instellingen achter een set van commando's. En het is zo dat bijvoorbeeld scherpte kan geregeld worden met sliders. Je hebt voor scherpte een aantal, een drie, viertal sliders die je kan verschuiven. En eigenlijk is zo goed als elke instelling vind je in Lightroom terug als een slider. Dus dan kun je de belichting kan je naar beneden of naar boven halen. Je kan de scherpte verminderen, vermeerderen. Allemaal met sliders. De kleuren met sliders instellen en dergelijke. Dus dat maakt dat je op een eenvoudige manier met Lightroom kunt werken. Dat was de tweede reden om Lightroom te verkiezen. Dus het feit dat het zeer eenvoudig werken is met Lightroom. Terwijl het toch zeer krachtig is. En dan daarop aansluitend, de derde reden om Lightroom te verkiezen boven andere programma's, is het feit dat Lightroom een enorme community achter zich heeft. Lightroom is een zeer volwassen product ontwikkeld door Adobe, dus de makers van Photoshop ook. Dus zelfs zo, als je Lightroom koopt, dan krijg je daar een licentie van Photoshop bij. Ik kom straks nog terug op het prijsmodel van Lightroom. Maar nu is het vooral zo dat Adobe een grote community achter zich heeft voor Lightroom. Dus er zijn heel veel mensen die Lightroom gebruiken. Maar Adobe zelf heeft ook een zeer goede support, heeft heel veel documentaires online staan, heeft een YouTube-kanaal bijvoorbeeld waar regelmatig tips online komen te staan. En als Adobe je niet kan helpen met tips, dan kunnen andere mensen uit de community u dat zeker wel. Het is zo dat heel veel mensen Lightroom gebruiken. Dus als je als leek beginner Lightroom installeert en je bent op zoek naar hoe je best met Lightroom kunt werken, dan is het heel eenvoudig om geholpen te worden. Bij Photoshop zijn er ook heel veel tutorials beschikbaar en dergelijke meer. Maar Photoshop is minder gericht op een compleet pakket van beheren en delen en ontwikkelen van foto's. Dus dat zijn de drie voornaamste redenen om Lightroom te verkiezen. Het feit dat het compleet is, het feit dat een zeer goede support, zeer goede ondersteuning heeft. En het feit dat het gemakkelijk in gebruik is. Nu, ik had u al beloofd van terug te komen op het prijsmodel van Lightroom. Het is zo, Lightroom koop je via Adobe Creative Cloud. Het is een licentie waarbij dat je dus elke maand een bepaald bedrag moet betalen. Zonder BTW is dat geloof ik iets van 10 euro de maand. Dat zal iets van 12 euro zijn, inclusief BTW, wat je betaalt. En voor dat bedrag, dus dat is iets van 144 euro per jaar. Je kan ook jaarlijks betalen. Dat bedrag, daarvoor krijg je aan de ene kant het softwarepakket Lightroom, maar je krijgt ook, het is een Photoshop pakket. Nee, sorry, het is een fotografiegericht pakket, dus je krijgt naast Lightroom ook Photoshop. En eigenlijk Photoshop kun je naast Lightroom plaatsen, in die zin dat Photoshop meer gericht is op het ontwikkelen van een foto, waarbij dat je ook niet alleen de foto gaat ontwikkelen, maar ook gaat retoucheren. Dus in Lightroom kun je ook wel foto's gaan retoucheren in die zin dat je kunt gaan doordrukken, tegenhouden, tanden bleken, irissen, er zijn filters om irissen beter uit te laten komen, bepaalde delen, meer contrast, minder contrast, selectieve bewerking en dergelijke meer. Dat kan allemaal in Lightroom. Maar wat in Lightroom volgens mij toch niet bestaat, is bijvoorbeeld werken met lagen waarbij dat je bepaalde delen uit je foto knipt en op een aparte laag plaatst of verschillende foto's in verschillende lagen samenvoegt. Dat zijn dingen, als je spreekt over meerdere lagen en ook bijvoorbeeld het tekenen bovenop een foto en dergelijke, als je over dat soort dingen spreekt, dan spreek je over het algemeen eerder over Photoshop. Dus het maken van collages bijvoorbeeld voor een advertentie en een affiche, dat zou dan eerder in Photoshop gebeuren. Terwijl Lightroom echt gericht is op fotografie. Ik zou zeggen, als je Lightroom nog niet hebt, je kan denk ik een maand of zo, kan je het gratis uitproberen. Dus zeker doen. Als je nu een workflow hebt die geen gebruik maakt van Lightroom, maar je bent op zoek naar een totaalpakket, één programma waarmee dat je alles kunt doen, dan is Lightroom zeker aan te raden. Ik zeg hier alles doen, want bijvoorbeeld nog een reden om Lightroom te gebruiken, als je verschillende fototoestellen hebt met verschillende bestandsformaten, bijvoorbeeld nu de Sony Alpha 7 die nu aan het filmen is, heeft een totaal ander RAW-formaat dan deze Fujifilm bijvoorbeeld, de X-Pro1. Dan heb je ook nog de Nikon RAW-bestandsformaten, de Canon heeft een ander formaat. Eigenlijk heeft elk type merk wel een specifiek bestandsformaat voor de RAW-bestanden. En als je wil bijvoorbeeld een Nikon, een NEF,
RAW-bestand gaan bewerken zoals je in de camera zou bewerken, waarbij dat je de scherpte, de profielen ook die in de camera opgeslagen zijn, wilt kunnen toepassen op je negatief, dan moet je echt al het Nikon Capture programma gaan installeren en daarmee je RAW-bestand gaan openen. Terwijl Lightroom is eigenlijk een programma waarbij dat je dat voor alle type bestanden kunt doen. Dus je mag je verwachten binnenkort aan een filmpje over het werken met uw catalogus, het importeren van bestanden en het beheren van uw catalogus in Lightroom. Tot de volgende!